De quiz. Veel jonge jongens die toch al een aantal jaren te zien zijn op de Weulersbühne. Wie zijn zij überhaupt bij gekomen? Op deze leeftijd? Ja, mannen van de quiz, ik denk dat het zo wel mag zeggen. Dus in ieder geval wie wij ons voorstellen en wie we voorgesteld werden. Ja, wie is het gekomen? Het was Timo, Willem en ik zo in de jeugd geworden eigenlijk. En wie goede meedoen met de jeugdzitting. Toen zien we gewoon rappen. Alleen toen kreeg er een plankenkoorts en Willem werd ziek. Toen is Bradley ingestapt. Ja, toen mocht ik inspringen. Binnen een dag. Ja, de hele tekst op mijn kop kunnen leren. Ja, we zien, ik denk, hoeveel jaar is het geleden? Ik denk 11, 12 jaar geleden zien we begonnen bij de jeugdzitting met een rap act. En geen keer lekker blijven klappen. We kregen heel wat knaken. En gewoon dan door reclame maken. Ja, dit kans met Willem kwam hier met het idee. Ja. Van nog een jaar rap op de zitting en dacht ja, we willen wel iets anders proberen. We hadden 6, 7 jaar gerapt toen. Dus toen kwam hij aan met Willem met de quiz, het programma. En Lotte de Vervelden doen, want er zat Velders niet. Dus en zo is het een beetje ontstonden, een beetje nog omdenken. Het is van oorsprong is het een tv-programma geweest. Het heeft jaren gelopen. Het is nu inmiddels gestopt. En dat is eigenlijk het nieuws van de week van gans Nederland, gans wereld doorspreken. Met een grappige ondertoon, een beetje satire. Altijd een kandidaat erbij die dan vragen werd gesteld in een quiz. We hebben elk heel wel een paar leuke grappen. Ik weet nog een paar jaar geleden spraken dat er heel terug internet in Schandelo waren. En we hebben altijd filmpjes en dan creëren we altijd leuke situaties. En dan waren Jan Aerts, die woont natuurlijk in Schandelo, dat is algemeen bekend. Die wilde wat eten bestellen, maar ja, door dat trage internet ging dat niet zo 1, 2, 3. Ja, naar aanleiding van dit nieuwsbericht hebben we een klachtenlijn opgezet om mensen in Schandelen het klachten kwijt konden. Ja, onze eigen Jan Aerts was als eerste met de klacht over online eten bestellen. Kijk maar met ons mee. Goedenavond. Ja, joh. 2 kapsalon, 3 duren met grote schwammen en een wuilenspiek. Dat is dan €20. Dus wel een beetje later, hè? Heb ik 4 jaar geleden al besteld. Ja, nou, ik heb net gegeten, maar ik nou ook nog wel wat. Ja, ik vind het zelf het fenomeen dat de Velders artiesten op de bühne stonden, vind ik heel chic. En de reacties achteraan. Ja, vooral de reacties. Dat is echt fantastisch. En de mensen blieden zijn als ze op de bühne staan om te uren lachen, leuke avonden geven. Nou ja, in het begin waren we wel apart, moet ik zeggen, dat we wat jonger waren. We waren een jaar of 15, 16 en als ze dan een reactie kreeg van misschien had ze dit beter niet kunnen zeggen of zo, dan is het wel van ja, het is een leermoment vooral. En dan denk ze wel eens van heb ik een fout gemaakt, alleen als we nou een negatieve reactie kregen, dan ja. Dan weten we dat voor volgend jaar, maar dat is niet. We huren meer positief dan negatief vaak. Ja, dus dan, gelukkig. Ja, gelukkig zeker. We hadden niet Nijatelier, toen hadden we een paar types uit Velden genuurd. En natuurlijk de dames en Daniel ook op natuurlijk. Dat was trio toen. Ja, en die stonden in de revue het Nijatelier van Velden. En toen waren ze toch een ander Nijatelier. Ja. Maar mag open de knop. Anders is het koud. Deur dan lang. Ik heb er zin in, jong. Zeg hier, je weet toch wel dat dit de opening is van een kleier? Nee, dat doe je, hè? Jongens, we gaan verstehen. Ik weet wat ze door aan kennis doen. Pak gauw die telefoon. Ik zal er eens wat sterks vertellen. Je moest dus niet de dokter bellen. Bel maar Jan, de installateur. Voor problemen in die achterdeur. Ik kom voor alle leidingen die lekken. Jan Wienhoven, ook voor de gekste plekken. Geen
geen veel zon en weinig regen, kwam ik door Luc Fleuren tegen. Hij zat er fijn op het terras en leek ook helemaal in zijn sas. Maar toen dacht ik, wat zie ik nou? Hij zat er niet met zijn eigen vrouw. Ze was knap en jong en blond. En had ook wel een lekkere kont. Ik zeg Luc, dus je gans getikt. Tip van Luc, af en toe een verse mik. Wat zeg je? Festiviteiten? Hebben wij ook festiviteiten georganiseerd? Zeg, Hendrik Ido, onder welke steden heb jij gelegen? Natuurlijk hebben wij festiviteiten georganiseerd. We hebben er dit jaar zelfs geen half werk van gemaakt. Nee, we hebben alle grote evenementen die hier in de grootgemeente Venlo plaatsvinden, hebben wij naar ons voortreffelijke mooie Venlopark weten te halen. Zoals? Nou, we zijn begonnen met half vasten met een halve marathon. En goed, half april tijdens Pasen hebben we de Passiespelen georganiseerd. De Passiespelen in het Bungelenpark? Niks zo meegekregen. Zeker de Passiespelen in het Openluchttheater. We hebben de beelden. Dat zal een zwammentaxi wel zijn. Ik hou van deze pizza. Ik kan er niet van eten. Ik moet op mijn calorieën letten. Jezus, wil je er nog bij? Nee, dat kent ik niet. Moet calorieën? Judas, wees stil. Ik verwoord ook alles. Geniet van het laatste avondmaal. Ik moet naar bed. Ik heb rust nodig. Ik heb morgen een zware dag. Kom binnen, Jezus. Kom binnen. Zo, is dat een sneuk voor dich? Jezus Christus, wat een lief. Ja, dat is een andere prijs uit het jaar 0, hè? Dat u gaat op het Openluchttheater. Ik denk het wel, maar punt me niet vast.
Gemalen Pendrot. Theo en Huub. Ooit begonnen als jongens in de zandbak met grappen en grollen. En later natuurlijk de succesformule uitgevonden met de boekspreekpop. Ja, wie we begonnen zien, hadden we allebei te zitten van, we beginnen we beginnen wat, hè. En we worden eindig wedstrijd. En toen zouden we met Willy Kalmans die ons het eerste jaar begeleiden. En we willen een Veldense naam. Ja, een Veldense naam. Brainstormen. En dan komt ze eigenlijk terug bij die jeugd. Die zwart-witje jatten bij de hoed. En zwart-wit is een Velde. Hoe zeg met Belgas, maar dat klopt niet. De naam Belga, dat klinkt niet. Ja. En zwart-wit is in het veld, dus gemalen Pendrot. Dat is de vinger erin steken en de prust in je mond en dan denk je, het smaakt toch goed anders als het rood ziet. Ja. Bijvoorbeeld, mijn zus deed een zwangerschapstest en dan vroeg het andere van, waar die moeilijk? En een boekspreekpop is een wezen, een persoon. Ik is eigenlijk het André van Duin en het aangeef en het inkop-effect. Dus Huub als domme pop die alles, ook echt alles mag zeggen. Dus dat is het niks. Best wel ook weer. Ook gooi je oorvunt. 2 jaar als we geen die kist moeten zitten. Wat zo niet wie lang dat is? Koekpaus. Hallo mensen, fijn dat je er allemaal weer ziet. Hallo, Tupke, huur ze me neer. Ik zit heen, huur ze me neer. Hè? Jij ziet? Ik verstoor je niet. Pannenkoek, is de John Dirks allemaal gestopt en gelijk gaat alles verkeerd. Hé jong, kom er eens helpen, mijn uurtje zit niet goed. En u bent bedankt. Heel spontaan. Je zaten bij de try-out. En we waren een stuk voorbereid. We zaten de jury, de jury, die zaten door. Ja, wat gaat gedaan? Ja, zus en zo. Trok al die wenkbrauwen op. We mochten eens klaar, zetten een toren te zien, daar gingen erachter zitten. Tegen kwam met zijn pupken op. Die pakte niet, die naar leur kwam. Dan ging het hier. En dan krijg je gelijk alle aandacht en we kosten door wat oorje. Dus, Toen stond het eigenlijk, dat was net de dikke saus over het idee hoe ze het neer zetten. En dat viel eigenlijk op dat moment als je Lego-blokjes op elkaar. Hey, is de prins schothandler uit Stralen ook hier? Nee, Stralen. Nee, Harry van de Kemkoelon, die hoort hier al, die is erop. Oh, maar die waren Harry van de Kemkoelon en de prins Stralen, die waren wat samen bij de opening van de grenspool. En hebben die al deze vrienden de polen te storen dan? Want la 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 la, ja la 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 la. Ik dacht dat de prins Stralen is wel wat wiezer. Die is de vies van een stukje geleend ijzer. Hij is niet zo dom. Als dat hulpje uitlong. Maar wel eens pas op, de medailles liggen zo met al het ijzer. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Zeg Tupke, rustig, ja? Oké. Hey, Stralen. Ja? We zien hier velden. Heb je niks te melden over velden? Velden? Jawel. Hé, Gert Komers, hè? Die is souteneur geworden. Tupke, hè? Ik denk dat ze bedoelt gouverneur. Ja, dat is hetzelfde. Ja, bijna. Oh, maar dat is hij ook niet geworden. Die is namelijk gedeputeerde. Oh, maar dan? La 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 la. Ja, la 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 la. De Gert Koopmans, die werkt wietweg in Maastricht. En is nou voor ons een beetje hoe het zich. Gerhard dich tot koes. En vergriep dich niet aan de onhoes. Want die is toch eens weg voor een hele vreemde nicht. Ja, la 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 la. Ja, met die boekspreekpop
dat was gewoon zeg maar de gouden eeuw. Ja, voor ons twee, het was voor mij heel zeker. Daar kon ik me niet leven wie ik zelf wou. De woorden beginnen, toen moest ik gewoon zingen. Ja, ik denk, flikker op, ik gewoon niet zingen. Daar hebben we eindelijk gezongen. Daar hebben ze een goede jokersmuts op. Allemaal die Vellemse liedjes. Allemaal die Vellemse liedjes. De tekst een beetje aangepast en alles. Nou, het sloeg in als een bom. En vanaf die tijd heb ik wel dukker gekregen. Dus van zingen ken ik nog steeds niet. Dus, en ik al gaan niet. Ik denk dat heel veel mensen zich vergissen in het niveau wat in Velden in zijn algemeenheid neergezet wordt op de zittingsavond. Ik ben zelf vanuit een andere geleding frequent bezoeker op een andere zittingsavond in een andere vereniging. En nou, dat is toch echt, daar kopen ze alles in. En dus af en toe denk ik van, dat is echt niet het niveau wat we hier in Velden horen. We gaan naar boven. Oh nee, die mensen in de zaal nog even goeiedag zeggen, hè? Oh, hallo, lieve mensen. Heb jullie wat gemist? Ik nog niet. Ha. Maar Tuupke, kijk eens naar onder. Heb ze het in de gaten? We gaan naar boven. Goed, de wedstrijd kon het teken. Ik schiet Has in die box. Ja, Has? Ja. Zweven, die jambelen. Ja, dan blijven die mensen wel dat we zweven. Oké. Ja. Oké. Maar wat ziet het veld er raar goed vanaf hierboven? Wat is dat voor een zandvlak eronder? De mensen nog in het midden in de deur. Ach, dat noemen ze hier Velden het gaat van Hubo. Het gaat van Hubo? Dit is zonder dat de zon in die nekste valie. Olé, olé, de zon van Hubo ligt al in die nekste. Komt weer bij. Maar, kijk daarachter. Dat pittoresk Schandelo. Wat mooi. Schandelo. Boeren, lege kers en heel veel vrachtauto's. Oh, maar wat is er goed voor die mensen? Ja, kijk eens naar internet aan. Telefoon. Stroom. Oh, kijk door, mooi. Wat is dat voor gaat? Een hond, dat is Lom. Lom? Ja, Zaaidorp. Gebeurt verder niks. Maar die hebben wel van de zondag de actie Spek de Clubkas gewonnen bij Jan Linders. Tegen Van de Wuilens. Spek de Clubkas? Hoe heet de Wuilens dat van jullie? We hebben spekstad in de Clubkas. Maar misschien is zo'n geweer ook wel nodig, gezien al dat gespuit wat er op Schandelo rondhangt bij die hennepplantages. En met al die aanslagen op politici. Toch? Bij de PvdA-PK hebben ze zo hun eigen beveiligingsmensen. Dan hebben ze zo'n zwaar ingeburgerd type rondlopen wat wel vaker rond Van Marken circuleert. En als je hem dan vraagt wie die is, dan zegt hij in zijn beste Veldens: mijn naam is Bond. Guinness Bond. Maar ze hebben wel 5 zetels weten te veroveren. Die zijn zich rotgeschrokken. Die zijn de dag daarna naar het gemeentehuis gegaan om te vragen of ze er ook op moesten gaan zitten. Het CDA had er ook 5, ondanks al die uitgedeelde rozen tegen inkoopsprijs. Maar zij hadden wel het enige vrouwelijke lid in de raad. En zij herbergen het grootste politieke talent van Velden. Bob. Dat zou trouwens ook een goede prins zijn geweest, weet u? Maar goed, hij drinkt helaas te weinig en hij mag het ook meestal niet, want hij kreeg maar niet uitgelegd dat hij niet een Bob is. Loop maar. Ook een grote naam in de Velders artiestenwereld. Jarenlang speelden zij de zalen plat bij de Wuilens. Uiteraard komen zij ook aan het woord in deze docu. 1984, toen is de Kierstal geopend. Toen, ja? Ja. Ja, ik kan zich eigenlijk al niet meer voorstellen, want het is alweer weg natuurlijk. Maar dat hadden ze een groot feest met de opening en toen wilden ze ook wat voor de jeugd gaan doen. En dat hadden ze ons gevraagd om een programma van achterwerk in de kas.
En achterwerk in de kas, moest je voorstellen, een soort, echt een open kas. Poppenkast, met een poppenkast deed je met een gardientje. Ja. Nou, daar werd de microfoon in gezet en dan kon ze erin gaan zitten en dan moest ze een verhaaltje vertellen. Nou, wij hadden eigenlijk al wat voorbereid, want we dachten van, ja, dit is voor jeugd. Er komen ook kinderen in de zaal, die mogen dus ook plaatsnemen achter de microfoon. En wij hadden eigenlijk een beetje het idee van, ja, dat durft toch niemand. Dus laten we zelf maar wat voorbereiden. Dus dat ook gedaan. En bij ons dezelfde, dat moet je zich voorstellen, is een puinhoop. Er ligt het schilderspul van ons man en alles wat ze geschilderd heeft in die 180 jaar. En er liggen dus alle Vastelovens kleier, er liggen alle Vastelovens mutsen, er staat ook een teut met brillen, attributen, pruiken en dat nog allemaal door. En dat hebben we gewoon door elkaar gemixt en daar hebben we typetjes bij bedacht. En toen op een gegeven moment hadden we een fanfarepak te pakken met 2 fanfaremutsen. Ik weet echt niet waar ze vandaan komen. En hij loop al een paar minuten te pongelen met een bril waar ze niet door kon kijken. Dus ik weet niet van wie het geweest is. En die combinatie, en ik had zo'n soort trommeltje, of een eimer. Ja. En toen ging het gordijn op. En toen waren Schengen thee. En hij begint te neulen over, ik ben mijn broer. Het duurt er allemaal naar. Goedemorgen. Hallo. Ik ben Schenk uit Hameren. Ja, dat is mijn broer Thee. Ja, ik ben mijn broer. Sleet het nog op. Ieder jaar hetzelfde grapje, waar sleet het nog op? Hey, laat maar de verkeerde kleedlokaal binnen, zitten bij die Duitse vrouw die in het... Ja, ik ben mijn broeder. En dat wij het optreden begonnen van allebei een tenniskleding stonden door. En dat we dan tegen elkaar zeiden van, is er nog wat gebeurd, Velden? Maar dat iedereen was te lachen. Dat zeg je niet? Hadden die aan elkaar, dat waren meer een soort... Ja, een beetje partnerwissel bij de tennis. Oh, je was een paardenclub geworden. Ja, zoiets. Ja. Oh ja, daar ging de rol. En zo begonnen we. En kwamen we hier met tenniskleding op? Ja, tennis. En dan vroegen we... En het eerste wat we dan zeiden van, is er nog wat gebeurd in Velden? En dan gelijk iedereen lachte. Verder hoeven we eigenlijk niks meer te zeggen. Moest is als ze heel even die seconde, die keiharde stilte hebt en dan... Toch? Ja, dat zijn de mooiste. En zeker als ze zo kunt beginnen. Nou, het mooie is, we zien in 82 begonnen. Op de jeugdzitting, toen had hij nog in de Blokket, wat nou de Chinees is. In 87 zijn we eigenlijk overgegaan naar de grote zittingsavond, dus nu 5 jaar. En daar zijn we gebleven tot op het eind. Kijk, op een gegeven moment gingen we allemaal boven velden wonen. De enige die nog, er woonde niemand meer in velden trouwens. Iedereen was uitgewijd. Maar ik denk dat binnen Waldmar ook eerder al een beetje zijn eigen taak had. Wij deden heel veel samen, sowieso in Schengen Thee. Maar Ron was ook meer een presentator. Ron moest zich een rol geven dat hij alleen een typetje moet doen. Ja. Terwijl Boris er bijvoorbeeld weer een keien was. Theo kost dat ook prima. Ja, Ron was meer een keienschieter. Ja, een echte keienschieter eigenlijk. Ja, toen al naar Aardse moeten ja, dat heb ik niet zo lang geleerd. Het nadoen van de Veldse revue, de Helden van Velden. Die was leuk. Binnen 8 minuten? Ja. De ganse revue binnen 8 minuten. Ja, terwijl die revue die duurde 3 uur en 5 kwartier. Die hebben we gewoon helemaal briljant. Ja, maar wel mooi. En dan wordt dan ook in de Prins was uitkomen. Dus we hebben einde zittingsavond gehad dat hij uitkwam. En dat was dan, we hebben al jaren Prins gehad. Dat was eerst was het Prins Paul en daarna was het Pieter. Oh ja. En dan was het dan Prins Pieter Paul III. Oké, ja. Maar we hebben dan wel de Wuiles en de Veldense van Sloosvier, dus gekke mondvier, een speelvuur gehaald van wie gewoon nog een zitting nog doen. Ja. Maar dan vanuit de Hasselheide. Precies. Ja, kijk ook eens. En dat Jordan is ook afgetreden. Oh, oké. Dus dat, zo is het eigenlijk ontstaan. Maar het is eigenlijk ook weer het klassieke verhaal van de zaken omdraaien. En toen in die tijd speelde dat natuurlijk toch wel dat Hasselheide altijd wel een mikpunt waren van spot. Ergens op een zittingsavond kwam dat altijd wel voorbij. Revue ook. Inmiddels wonen de Velden eerder voor zichzelf. Of is het net maar raar als tegen de Berkelaar wonen of zo? Nee. Dat is, maar toen waren we dat is een kakbuur wordt dat dan.
naar boven komen om een kruisje te halen. Beschermheer van de oud-adjudante Antonius Scholten. Daan Jacobs. Prins Mirko. En Sjaak Delen. Die is niet hier. Sjaak Delen niet hier? De vrouwtjes zijn nog sneller hier dan Sjaak met zijn bier. Beschermheer van de oud-adjudante Antonius Scholten. Neem plaats. Wat doet u nog meer in het dagelijks leven? Bidden, heiligheid. Heel veel bidden. Voor de kudde. Onder andere de schaapjes in het veld. Dat is ook wel nodig hier. En, heiligheid. Ja. Ik wou nog iets opbiechten. Vertel, mijn zoon. Ik heb iets opgestoken. Oh. Waarvan ik bid dat heel Velden mee wil doen. Een opsteker van een hele bekende Veldense kunstenaar. Martin van de Wagenbouwers. Dus wat mooi als iedereen nou meedoet en €5 betaalt en ook een opsteker koopt. Dat zou heel mooi zijn. Dank u. Zo, nu geef ik u een kruisje. Ga heen, mijn zoon. Dank u. En werk niet te hard, hè. En let op de kleintjes en vooral op die kooiboys naar hun bleren. Dank, Jacobs. De Boeland. Daan, van adjudant naar prins, of nee, adjudant, wat was het? Ruilspolitie. Ruilspolitie, prins, en lid van de Raad van Elf. Wat gaat er nog meer komen? Ik denk dat ik bij de dansschade ga. Ik zou je best wel willen zien in zo'n pakje. Dat is goed, dat is goed. Zo. Alsjeblieft, mijn zoon. Ja. Maar dan, nu weet ik waarom jij Shetland ponies hebt. Vertel. Op Friese had jij last van hoogtevrees. Dat klopt, ja. Ga heen, mijn zoon. Prins Mirko. Zet zich maar in. Prins Mirko, jetzt könnt ihr mit Deutschland das WM gewinnen, hè? Want Holland ist nicht dabei. Hè? Ja. Ganz einfach, hè? Maar Italië ook niet. Nee, dus... Dan kunnen we bij het finale in Venlo lekker pizza eten. Und Schwarma. Kom hier, mijn zoon. Hallo!
letzten Schatten vergehen. Schauen die Menschen der Sierra hinauf zu den sonnigen Höhen. Schauen hinauf, wo der weiße Kondor so einsam zieht. Wie ein Gruß an die Sonne erklingt ihr altes Lied. Sierra, Sierra Madre Sur. Sierra, Sierra Madre. Sierra, Sierra Madre Sur. Sierra, Sierra Madre. Niks weert. Een groep vrienden die ooit besloten mij te gaan doen aan de zittingen. Dat hebben ze geweten. De eerste keer kan ik me nog goed herinneren waar ik er nog nauw bij betrokken. En hebben 7 keer metgedaan. 7 keer veel opbouwende spanning gehad. Ook 7 keer absoluut niet met een te vergelijken zien geweest. Dus van nauw betrokken en het presenteren van ons act tot op het allerlaatste moment een keer stallen binnenkomen en een bleedje onder die neus kregen van dit gaan we doen vanavond. Dus tegen om 6:30 in de vrachtwagen zoiets en... want ik was eerst deze presenteren en toen was er minder aanwezig of wat? Ja, door drukte, door werk, steeds minder tijd. Ik zat op de vrachtwagen. Vanaf 1 uur 's middags begon ze mij al te bellen van, ga je het redden? Op vrijdag, ja. Wist je er überhaupt vanavond? Ja, misschien jongens, ik hoop dat ik het red. Ik weet dat ik nog een keer met mijn piano in de zaal heb gezeten en dat ik moest, als er een grap was, moest ik inkomen. Alleen omdat ik niet met geoefend had, wist ik niet wanneer de grap kwam. Ja, de hoops eigenlijk dat het grappig is. Ik weet nog het eerste jaar dicht moest als eerste het podium op ganse lijn in een of ander rare gekke maandagspekje. En we stonden allemaal zenuwachtig achter de coulissen. En volgens mij had ze 3 zinnen gezegd en hadden we inmiddels al 2 keer in de lach gehad van de zaal. Waardoor bij ons natuurlijk de spanning er wel afgleden. Ja, vanaf dat moment waren ze alleen maar knallen en alleen maar leuk. Ja, de hoop dat ze de zaal metkrijgt. En als ze in de eerste 2 zinnen, als ze dan merkt dat dat lukt, dat de zaal met zich metgaat, dan gaat de rest vanzelf. Ja. En goed, dan nemen ze het oefenen. Ja, vaak was het ook denk ik meer een pilsje drinken en praten over verzonnen hadden. Ja. en wat er al gedaan was en wat er nog gedaan moest weer. En dat stukje oefenen zonder publiek, zonder zaal, kaal oefenen, dat was gewoon eigenlijk heel moeilijk. Nou, de eerste keer samen oefenen de generalen, ja, ik weet zelfs, we moesten natuurlijk al 2 keer naar de generalen komen, omdat de eerste generalen, hadden we eigenlijk nog geen idee wie ons uiteindelijk een stuk eruit ging zijn. Ik weet, het eerste jaar kwamen we van de Peerdermeer af. Toen, het wel bekend feestje in Lottem, dat begint om 10 uur 's morgens. We waren wel allemaal goed los. Ja, we hadden geen podiumvrees meer, denk ik. Maar we waren 's morgens om 10 uur in Lottem, denk ik, in de kroeg. En om 6 uur stonden we op het veer en zien we, denk ik, rechtstreeks naar de Kierstolp gefietst. Dat is een beetje ons probleem. We gingen altijd zelf ergens naartoe en dachten, dat kunnen we ook. Liedsochtend. Ja, we gaan meegenomen. En toen de zitting inderdaad. Maar toen had ik wel meteen zoiets van, dat is iets voor ons. Ja. En wat we het eerste jaar denk ik goed gedaan hebben, hadden we de media-aandacht hadden getrokken. Ja, de veldenaar van de eeuw. Hadden we de veldenaar van de eeuw, gingen we uitroepen op de zitting. Allemaal van tevoren per dag. Maurits zou de veldenaar van de eeuw worden. Toen hadden we een advertentie gedaan in het Kluksje van 2 weken voor de zitting. Mensen stemmen op de veldenaar van de eeuw, de bekendmaking of de winnaar weer bekendgemaakt op de zitting. Ja. En toen hadden we 10 namen in de Kluksje gezet. Ja, ik kan me herinneren, Roosbouten hebben we er volgens mij bij gehad, de Luties. De Luties. We hadden echt 10 bekende Dora, meen ik. Dora, die zal er vast en zeker weer hebben. Dus 10 bekende veldenaren, van jong tot oud hadden we, daar konden ze op stemmen zogenaamd. Dat werd gewoon echt gestemd. Hadden we een e-mailadres aangemaakt, kregen we oprecht stemmen binnen. Ja. En we hebben de krant ermee gehoord. We zien gebeld door een verslaagje. We werden gebeld door een verslaagje. Goh, velden of nieuw. Een advertentie in de krant gekregen, kunnen we helaas nergens meer vinden, maar die is er echt. Beste grappen.
Ja, ik moet meteen aan Scha denken. De glazen wassen. Ja, dat was denk ik wel onze beste grap. Met oma Gerda achter de raam die een kopje koffie aanbood en prompt de badjas opentrok. We waren vroeg van wie loopt dit af? Ja, zo Ger veel zo'n schaal leggen, ja. Wat is in de lamp? Dat is hier gebeurd. En toen inderdaad dat ja. We hebben vaak Joost hebben we veel. Joost de is toch geregeld doorheen gehoord, ja. Met instemming van Joost zelf uiteraard. Ja, daar waren we... Gerard Edegers hebben we denk ik ook wel een paar keer gehad. En ik weet dat we Joost hebben we verschillende varianten. Dat hebben we bij Fleuren achter de toerbak gehad als Werm en Bekker. Maar we hebben ook bij Jan Aarts uit de Koolcel laten komen. Ja. Als Weg en Vlees. Ja, ja. Dat wij ja, maar worsten. Zo zien we bij de Hacienda, dat waren zeg maar een tent van Lichte Zeden, van Daan van Lichte Zeden en wel. Voor degenen die dat niet weten. En dan gingen we filmen dat hij door, zeg maar, er stond zo'n cactus en al. Ja. Stond er in de tuin, dat was dan de cowboy en Jan ging misschien wel zeggen, weet ik niet. En hebben we door zo'n filmen, dat mocht ik gaan niet, we werden er weggestuurd. Hier zien we achter op de parkeerplaats gaan staan binnen het hek en dat vonden ze niet zo goed idee. Zien we maar verder de deur gaan staan. Toen werden we weggestuurd, want toen dachten we shit, we moeten wel materiaal hebben. Dus toen zien we heel stiekem aan de voorkant kon staan en dan weet ik gewoon, langs die drukke weg. Heel uitbundig stond dansen als Jan Aarts, ja. Vele mensen en verenigingen uit Velden hebben speciaal voor deze gelegenheid een geweldig liedje ingestudeerd. Een soort koningslied. Ja, zeker. Het enige echte carnavalsvereniging, de KVA-knallers, koningslied. We hebben de beelden van de repetities. Ben benieuwd. Even opletten allemaal. Dan gaan we nu verder met het volgende belangrijke stuk. Zijn we klaar? Nou, dan gaan we. 1, 2, 3. Er staat een paard in de gang, een paard in de gang. Nee, even terug. Nee, is niet goed. Er staat een paard in de gang. Oh, een paard in de gang. Ja, een paard in de gang. Oh, een paard in de gang. Een paard in staat. Ja, prachtig allemaal dat lied, maar... Ja. U zegt dus dat koning Willem-Alexander en koningin Maxima al de hele dag in Velden zijn. Jazeker. Dat kan helemaal niet, want ik zag gisteren nog op de televisie dat ze op staatsbezoek zijn op de Nederlandse Antillen. Koningin Maxima zat op Sint Maarten. Nee, ze zat wel op Sint Maarten, maar niet op een eiland. Snap je dat? Wij gaan naar Amsterdam, dat is mooier dan Parijs. En daar in Amsterdam brengt ons nemens van de wies. Eerst koffie in de Jordaan en dan gaat het er tegenaan. Met de doeven op de dam, Polonaise vult dat dan op Joets naar Amsterdam. Met de doeven op de dam, Polonaise vult dat dan op Joets naar Amsterdam. En die van de rook, die hadden meteen een paar schelen. Dat kan ik ook vertellen. Oh! Ja, dat waren er geen voor onder de kerstboom. En toen zag ik tegen de uur, ik heb een heel leuk ruitselke voor ogen. Het is van hout en het loopt op de zeedijk. Wat is dat? Wist ze dat natuurlijk niet, hè? Ik zeg, dat is Pinocchio. Nou ja, ik ken ook wel een rutselkuur. Ja, dik. Ja, ik ken ook een rutselkuur. Als geen mensen rooit wie voor sigaretten ik in deze hand heb, hè, mogen ze alle 5 hebben. Oh, dus tegen een ander gezegd. Nou. Even later kwam de conducteur de keertjes knippen. Oh, dat was voor mij hè. Zo'n mooie man, hè. Zo'n met zo'n dikke, en ik ben kapot van dikke jongens, hè. Ja, dik wel, hey. Die had ook een heel mooi blond geval bezig, zo werd ze wel. Daar had je die er allemaal op, hè.
En wie dat blond meisje kwam ook de keertjes controleren, hè? Ja, maar de conducteur, de knapperik, die kwam bij mij. Weet ik? Ja, en die begon tegen mij te zingen, Mietje. Ja. Wat ziet geen knap, wat ziet geen chic. En nergens maar een gram te dik. En hadden een exclusieve hoed. Wat kleurt de of hoort toch goed. En wat heb gij toch voor een lien? Gij kost wel 25 zien. Maar toen op Bens hij is niet bedoeld, want al die vaaien